Oh ja. Ja. De winnaar van de leeftijdscategorie van 6 tot met 10 hebben we gekozen is de prijs gaat naar hen toe, want ze werden het publiek meegenomen. De tekst was goed, lekker dansen. Heel warm applaus voor Charlotte en Amaya. Iedereen krijgt een mooie medaille. En ik dan? Het is puur goud. Jim, jij kent Derby nou. Ik ken Derby nou. Nou, ik heb Derby plastic. Je kent het probleem. Nee, je kent het probleem toch? Het is een probleem. Dat is waar, maar het kost me allemaal moeite om een nieuwe bunker op te zetten. Ja, oké, dat is waar. Wat is één de deur? Dat is eigenlijk. Dat bouw ik van jou uit. De deur. Mag ik dan ook maar handtekening? Oh, dat is het ding op voor mij.